keer te kijken naar deze nieuwe video. Nog 1 week en dan ben ik terug van mijn 2 weken break. Ik denk dat het me wel heel erg veel goed heeft gedaan. En ik heb gewoon heel erg veel zin om ook weer naar jullie terug te komen. Om weer lekker te gaan vloggen en weer lekker mijn ding te doen. Want ik mis het stiekem toch wel. In ieder geval heb ik vandaag voor jullie een What's on my iPhone. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Het is een tijdje geleden. Er is behoorlijk wat veranderd. Ik heb behoorlijk wat gewisseld tussen heel veel telefoons. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Laten we heel gauw beginnen. Tadaa! Daar is hij dan. Nog steeds, en eerlijk gezegd weer, de iPhone 6S. Nog steeds super tof in gebruik en ik ben er nog steeds heel erg blij mee. Hij ziet nog steeds helemaal gaaf en netjes uit. Alleen dit hoesje. Ik moet toch even een shout-out geven naar de Action, want dit is gewoon echt zo leuk. Kijk hoe leuk dit hoesje is. Ik vond het eerst een beetje eng, omdat het heel veel kleur heeft en het is heel heftig. Maar ik ben er ook wel heel erg blij mee, hoor, jongens. Super tof. Dat hoort je dus van de Action. Maar goed, laten we gauw gaan kijken wat er op mijn iPhone staat. Dit is mijn achtergrond. Ik verander nogal snel van achtergrondjes, maar ik vond deze wel heel erg tof. Nou ja, je kan natuurlijk nog steeds gewoon inloggen met je vinger en met de pincode. Ik zet mijn licht wat lager. En dan kunnen we gaan beginnen. We beginnen hier natuurlijk met instellingen. Spreekt op zich altijd wel weer voor zich. Agenda gebruik ik heel veel de laatste tijd. Normaal gebruikte ik het niet zo, maar nu wel. Foto's, klok. De Zatkin app. Dit is onze rooster app. En aanwezigheid, dat we dat kunnen checken en zo. Rekenmachine. Gezondheidsapp gebruik ik niet zo heel veel. Het weer app. Notities maak ik ook niet zo heel veel gebruik van. Ik schrijf altijd liever vaak dingetjes op. Dan heb ik hier 2 mapjes naast elkaar. In dit mapje staat zoek vrienden, mail, video's, mijn KPN en de Apple Store. Dan heb ik hier wallet, FaceTime en zoek iPhone, maar dit gebruik ik gewoon bijna niet. Dan heb ik hier een mapje waar ik alles wel heel veel gebruik. De OV chipkaart app. Hier kan ik zien hoeveel er op mijn OV staat. En bijvoorbeeld reishistorie. Als ik nu bijvoorbeeld naar mijn eigen OV ga en ik klik reishistorie in, dan kan ik zien waar ik geweest ben, wanneer, hoeveel ik kwijt was voor die reis. Heel erg handig. Dan gaan we verder met de iScanner. Dit is gewoon heel makkelijk. Als je documenten moet inscannen, hoef je dit niet moeilijk onder een printer te leggen en het vervolgens naar jezelf te moeten mailen. Maar je scant het gewoon eventjes snel in. Dat is eigenlijk alles. Het is heel erg makkelijk. Dan heb ik hier iSecurity Plus. Dit is voor camera's. Dan heb ik hier KPN ITV. We hebben natuurlijk nu KPN. En het is super chill om gewoon lekker als ik in mijn bed lig nog even tv te kunnen kijken. Netflix. Ik heb een hele lange tijd Netflix eraf gehaald. En er ook af gehad. Maar ik begon het wel te missen, dus ik heb het toch maar weer teruggezet. Ik kon dat niet laten. Hier een Nickelodeon app. En je zou misschien denken, wat moet jij met de Nickelodeon app? Maar ik ben natuurlijk Huis Anubis weer aan het volgen de afgelopen tijd. Dus ja, dat moet ik wel bijhouden. En af en toe mis ik het vaak op tv, dus dan kijk ik het hier gewoon lekker terug. Dan hebben we hier camera. RET app. Dit is super handig om reisinformatie te zien. Hoe laat je bus komt of hoe lang het duurt voor als je van hier naar daar moet. Heel handig. De Google Maps app is natuurlijk navigatie en dat soort dingen. Outlook, dit is mijn mail natuurlijk. En al mijn andere mails staan hier ook ingekoppeld. Dus eigenlijk zit alles bij elkaar. En dat vind ik gewoon wel heel fijn van Outlook. De YouTube app. De YouTube app. En ja, jongens, kom op. Jullie kijken deze video, dus jullie zijn gewoon aanwezig op YouTube nu. Ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal, doe dat dan ook zeker. En ja, het is gewoon super leuk. Ik heb eventjes een time-out moeten hebben, maar ik ben zeker weer terug. Ik zit nu op de 60 abonnees, zie ik. Ik zat vanmorgen nog op 58, dus we hebben er weer 2 bij. Gaat super lekker. Dan hebben we hier Twitter. Maak ik niet zo heel veel gebruik van. Ik heb een eigen Just Like Kim Twitter aangemaakt. Waar ik eigenlijk alleen maar YouTube-kanalen volg en ja, het nieuws dan. Stom toevallig, maar dit zijn eigenlijk alleen mijn YouTube kanalen die ik volg. Dus dat is eigenlijk wel heel lachen. Bankieren app natuurlijk. Om te kijken of er op mijn rekening staat en dingetjes en zo. Pinterest.
Facebook. En Facebook is en blijft nog altijd privé. Safari, dat is gewoon eigenlijk het internet van, ja, van Apple. Snapchat, niet te vergeten. I love Snapchat. Het is mijn favoriet en het blijft mijn favoriet. Even snel een snappy maken. En in mijn verhaal zetten. Voilà. Dan hebben we hier natuurlijk niet te vergeten Instagram. En volg me daar ook zeker weten op. Alles is eigenlijk gewoon Just Like Kim. WhatsApp. Nou ja, spreekt op zich voor zich. Telefoon. Spotify. En de berichten app. Waar ik ook weinig gebruik van maak. Maar even over Spotify. Ik heb laatst een nieuwe playlist aangemaakt. En er moeten nog aardig wat nummers bij. Ik was mijn oude playlist gewoon zat. En ik denk, we gaan gewoon helemaal opnieuw beginnen. Dus ik verwijder hem. Natuurlijk ben ik ook een trouwe volger van de Stuk Weekend playlist. Van Stuk TV staan super goede tracks in. En mijn eigen playlist is My Time, My Music. En het zijn ook eigenlijk wel gewoon hele goede leuke nummers. Dus zoek je nog een afspeellijstje, check ook zeker even mijn Spotify lijst. En dan was het eigenlijk al wat er op mijn iPhone staat. Het is niet zo heel veel. Ik hou het best heel georganiseerd en netjes. Er staan ook geen spelletjes op. Dit doe ik vaak op mijn laptop of op mijn iPad. Maar ik ben er heel erg tevreden mee. Dit was hem dan, mijn allerlaatste video. Volgende week ben ik terug met weekvlogs en ben ik klaar met deze break. Ik heb het stiekem wel gemist. Ik hoop jullie ook natuurlijk. En ik heb er gewoon heel erg veel zin in om weer lekker bij jullie terug te komen. Dus ik bedank jullie voor het kijken van deze video. Een blauw duimpje omhoog en ik zie jullie volgende week weer. Doeg!